Kijk er nog aan of niet? Ja, hallo. Zaag niet hoor! Zag ik niet hoor, best wensen. Wij zitten natuurlijk. En, dat is zover. Januari! Viersmond. Ja. Viersmond van Velden! Ja, je ziet hier achter ons, of wie zit er nou voor of achter? Achter. Ik snap er niks van. Ja, achter. Maar in ieder geval, achter ons in januari staat er dan op deze plek prachtige, mooie, fantastische tent met zeilen, tapkranen, weer. Limburgse herkenbijden. Maarten, alle gekheid op een stokje. Ja, dan moeten we eigenlijk aan de mensen kwijt. Nou, dames en heren, dat januari is en natuurlijk van alles tegen gebeuren. 8 januari natuurlijk het Havenfestival. En 14 januari. Prinsenbal en Kumpen, heel stiekem. Op de beurski. Ja, goed, weer de eerste, dat ziet je dan wel. Optredens de avond van John Dana en Otto Wunderbar. En dames en heren, we beginnen wat vroeger als normaal. We beginnen al om 7:30, zaal open, DJ Shokotov staat klaar, muziek, klaar, boom, party. Zo, en de dag erna. Dag erop komt natuurlijk de jeugdprins uit. En een week later dan is de prinsreceptie. Prinsreceptie, dames en heren. Zaterdag is dan de prinsreceptie, maar ook dat gaat veranderen. De prinsreceptie gaat namelijk verhuizen van de residentie naar ook naar het BMW. Dus dames en heren, niet dan op de fiets naar de residentie, nee, naar het BMW. En de week erop staan we met z'n allen in de tent. Precies, en dan huren ze nog veel meer over, denk ik, binnenkort. Hè? Ja, dan maken we er niet. Dan maken we weer zo'n ja. mini ja. Als ze een beetje bij. Goeie route. Er is maar één ding dat moet, dat is ooit blijven halen. De rest komt allemaal wel goed.